Ik ben 19 jaar. Ik heb vorig jaar april een herseninfarct gehad. Een hersenstaminfarct. Ain't no sunshine when she's gone. He's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes. The kans dat dit in mijn oog komt is niet heel, zeg maar. De kans om de loterij te winnen is nog groter. Dus ik had dat niet meer gehad. Maar ja, ik heb er niet voor kiezen. En ik heb anderhalf jaar lang met twee waarderen geprobeerd om zoveel mogelijk terug te krijgen. En daar is heel veel van gelukt, maar helemaal ook niet. Hallo Isa. Hi. Ga je mee? Oké. Ik denk dat het meest frustrerende is hoe anderen naar jou kijken. Zodra ik mijn mond opentrek, dan denk ik, hé, wat is met haar aan de hand? Vooral ook omdat jij cognitief gewoon natuurlijk, je bent nog steeds dezelfde fladderaar en je bent nog steeds Isa. Kan je hem vast een keer zeggen? Caramel sauce. Ja, doe hem goed voor in je mond, hè? Caramel sauce. Kijk, top. Ik heb mijn spraakprobleem. Zou je de tijd willen nemen om naar me te luisteren? Sorry, ik kan mijn feestjes niet meer meezingen, meeschreeuwen. Ik moet de hele avond mijn best doen om boven de muziek uit te komen. En dan verstaan mensen het nog niet. Ik merk vooral als mensen me niet verstaan. En ik heb niet gezegd van vraag maar gewoon opnieuw. Dat ze dan heel ongemakkelijk ja klinken. Maar ze hebben het helemaal niet verstaan. En dan krijg je zo'n rare situatie. Ik wil gewoon mijn oude stem terug. Mag ik een grote Coca-Cola, serum, zonder ijs? No. Opnieuw vast? Alle dagelijkse dingen die je van 's morgens vroeg tot 's avonds laat wil kunnen en moet kunnen om zelfstandig te kunnen functioneren, die nemen we eigenlijk door en we kijken waar ze tegenaan loopt. En ja, je ziet gewoon dat mensen daar ontzettend van groeien en ja, dat mensen heel goed doet. Wat jammer was, is dat we niet meer herstel van je arm hebben kunnen. Of tenminste, dat er niet meer sprake is van herstel. De grootste teleurstelling wel. Daydreamer, with eyes that make you melt.
He learns his goal for shelter, plus he's there for you when he shouldn't be. But he stays all the same, waits for you and sees you through. Ja? Zeggen dat het alleen maar negatieve dingen met zich meebrengt. Want er zijn ook hele mooie momenten. De band met mijn zus is nu beter dan ooit. But I can find him sitting on your doorstep. Waiting for surprise. And he will feel like he's been there for hours. And I can tell that he'll be there for life. Daarbij ben ik wel eenzamer dan voorheen. En dat zit wel in de weg met gelukkig zijn. Met therapeuten. Waarom voor mij de vrienden die ik niet had op dat moment. Maar zij zijn geen vriendinnen. Ze waren onderdeel van een zware en mooie tijd hier. Maar dat stopt. En dus de relatie met hun die stopt ook. Dat vind ik wel moeilijk. With his fingers, singing my life with his. Ja, en duw hem van je af. Duwen, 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 duwen. Netjes. Je kan het, je kan het, je kan het. En stop. Killing me softly. With his song. Telling my whole life. With his words. Killing me softly. Ja. 8, 9, 10, kom op. Kom, heel goed. 11, 12. Het meest moeilijke voor mij als fysiotherapeut... dat ik soms niet alles kan oplossen. En ergens wil je iemand hoop geven en haar een vertrouwd gevoel geven van je bent bij mij in goede handen. En hè, we hebben dingen waar we samen aan kunnen gaan werken, maar aan de andere kant moeten we ook heel realistisch zijn. Nu zijn er gewoon ook omgedraaid, hè? Want ik heb ook veel van jou geleerd. Ja, even eerst open. Ja. Yes, thanks. Het is gewoon eerst dat ik jou moet helpen. Ben dan ja, dat klopt. Kan. Ja, dat klopt. Even staan. Oh. Kom, je kan het. Kom. Heel goed, heel goed. Kom maar. Heel goed, heel goed. Wat vond jij altijd zo leuk aan de fysio? Want ik overlapte ook wel met brengen en rinsen. Maar dat was omdat ze mij weer een beetje meer in zijn laten voelen. En dat gevoel was ik heel lang kwijt. Ja. Ik zou niets van hun hebben kunnen doen. Zij me wel echt mij er doorheen. Ik denk niet dat woorden of materialisme iets kan uitdrukken hoe dankbaar ik ben. Want dat is niet normaal. Zonder hun was ik hier nu niet. En dus ik ben ze heel dankbaar. Maar ik zou niks kunnen zeggen of doen dat hij gelijk aan staat. Dus was ze content dat het mag? Ja, ze gaan niet, de worsten los. Ja. Oké. Ja, dat is het.
Je promoveert vandaag. Ja. Maar noem het niet met ontslag, maar je promoveert. Promoveer tot het leven. Nee, heel erg bedankt allemaal. Echt heel fijn. Ja, mijn dag. Want als ik het eerder had geweten dat het kon gebeuren, dan wat had ik dan gedaan? Je weet niet, je weet alleen wat je nu hebt. En het is gebeurd. Klaar. Het is zo. Moet ik maar mee leven. Ik ben aardig om weg, maar... We find God and religion too. To pay terms with salvation. Zo, een strakje. You know nobody can give you power from which we rise over love and over hate. Oh, true desire, God, he fails, becoming our mind and over fear. Driving down.